Bruidsgenoten, de podcast met bruisende bruiloftjes en verhalen over de liefde. Ik ben Elke, bruidsfotograaf bij Ascona Fotografie. En dit is aflevering 22, waarin business- en lifecoach Phil van Son vertelt over het romantische aanzoek van haar vriend Imer. Welkom Phil! Ja, dankjewel dat ik hier mag zijn. Echt superleuk. En ik heb echt net voordat we in gesprek gingen met elkaar ook nog een keertje mijn eigen video teruggekeken. Om ook weer helemaal opnieuw in dat gevoel te komen. Ik ook. Ik heb hem ook teruggekeken. Want er is dus een video gemaakt van het aanzoek, maar daar komen we zo allemaal op. Echt, ik vind het ook superleuk dat je meedoet en dat je daarover wilt vertellen. Want ja, het aanzoek is toch de start van een huwelijk meestal. Nu bruidsparen overleggen soms wel eens ook van ja, zullen we niet een keer trouwen? Ja, dan is er niet echt sprake van een aanzoek. Maar die van jou is toch wel een aanzoek met een hoofdletter A, hè? Ja, het is inderdaad een publiek groot aanzoek. Precies wat ik graag hebben wil. Maar ja. Kijk, super tof. Maar ik dacht, voordat we helemaal losgaan, is het misschien leuk om te vertellen hoe wij elkaar hebben ontmoet. Want wij waren allebei bij een event van Veronique Prins vorig jaar. In juni was dat, hè? Oeh, ik ben heel slecht met zulke dingen. Maar ik weet nog wel dat het een Ermelo was. Dat ook? Ja, dat stelt ook. En we waren op weg terug met de trein. En jij zat daar al met een ander maatje. Haar naam weet ik even niet meer. Anne Nijmens. Precies. En ik kwam later. En jullie zaten op de trein terug naar het zonnige zuiden te wachten. En we hebben eigenlijk met z'n drieën een superleuk gesprek gehad in de trein. En ik ben jullie gaan volgen. En ja, zodoende. Ja. En ook bij het volgende event van Veronique heb ik haar natuurlijk ook weer gesproken. Ja, en toen kwam het aanzoek voorbij. Toen dacht ik, dit is te leuk om te laten gaan. Nou, je bent dus business- en lifecoach. En wat houdt dat precies in? Ja, klopt inderdaad. Ja, ik ben business- en lifecoach. En kijk, je kan ook alleen businesscoach zijn, maar ik combineer het. Ik heb nu ruim 9,5 jaar mijn eigen bedrijf. En ik ben gestart vroeger als lifecoach. Dat heb ik ook, het zal zijn, zeker minimaal 6 jaar alleen gedaan. Op een gegeven moment heb ik een switch gemaakt. Maar de reden dat ik een business- en lifecoach noem, moet ik er trouwens ook even bij zeggen, dat ik specifiek business- en lifecoach ben voor coaches, therapeuten en yogadocenten. Met het laten helpen, ik zie jou helemaal zo knikken, met het helpen starten en laten groeien van hun bedrijf door middel van online marketing. Je kan dat natuurlijk op meerdere manieren doen, maar hoe ik mijn klanten help is met online marketing. En dan heb ik het heel specifiek over de gratis weggever. In combinatie met de sales funnel, in combinatie met webinars, in combinatie met Facebook en Instagram advertenties. Maar, kijk, dan kun je wel weten, oké, dit moet ik doen en zo moet ik het doen, want ik ben heel praktisch. Maar dan moet je het nog wel gaan doen. En dan gaat die in de criticus, die gaat zo van levensgroot achter je staan. Die gaat er van alles van vinden. Er komen allemaal belemmerende overtuigingen op, bezwaren. Die in de criticus gaat lopen schreeuwen. Dus ja, je kan wel weten wat je moet doen, maar dan moet je het nog wel doen. Dus ik combineer echt die twee van business coaching en life coaching. Super interessant. Echt mooi. En ik bedenk me ineens, heb je daar ook wel eens in jullie relatie iets dat je merkt van, ik kijk op een bepaalde manier naar mijn relatie of naar mezelf? Oeh, dat is een hele brede vraag. Hoe kun je iets specificeren? Nou, omdat je zei die inner criticus. Ik kan me voorstellen dat je misschien zelf ook nog wel eens zo'n inner criticus hebt. Of dat je die bij Immer ziet. Of ja, ik check hem eigenlijk altijd bij mensen. Ik vul hem nooit in voor mensen, maar bij mezelf ben ik er heel bewust van. Dus ik kan hem dadelijk ook wel. Dat is denk ik wel leuk. Dat als we het gaan hebben over het huwelijksaanzoek. Ja. Ik had er namelijk heel veel gedachten, maar ik registreer ze allemaal. Omdat ik heb dat bewustzijn heb ik gecreëerd. En iedereen kan dat creëren. Dat is ook een van de dingen waar ik mijn klanten bij help. Maar daardoor wist ik wat ik dus de hele tijd dacht voordat het ging gebeuren. Want ik was namelijk heel erg in de war. Omdat er heel kort voordat we erin duiken. Maar ik was heel erg in de war. Want er werd omgeroepen. Ik sluit mijn DJ-set af. Er komt een nieuwe DJ. En maar ik ga eerst nog één ding doen. Goh, ik voel me een beetje Robert ten Brink. Ja, ik ben een grote Robert ten Brink fan. Love all you need is love. Dus ik ging helemaal om me heen kijken van, waar gaat er iets speciaals gebeuren? En ik denk dat dat misschien wel 20 tot 30 seconden duurde. En ik kon het niet vinden. Maar ik ervaarde ook dat niemand anders aan het zoeken was. Waardoor mijn inner criticus dan dacht, maar andere mensen vinden het dus blijkbaar niet zo leuk als jou. En wat zegt het dan over mij? En nee, maar ik vind het gewoon leuk. En weet je, ik ging heel zo vroeger ook daarmee, zeg maar. Dus ik ben er heel bewust van als hij in de criticus iets zegt. Ja, wat mooi. Je ziet het ook. Want dat filmpje begint al heel vroeg. Dus je hoort die oproep ook, hè. Van, ik weet niet of ik die oproep... Die hoor je niet, hè? Niet bij, want iemand heeft zijn eigen audio, die heeft hij eronder gezet, zeg maar. Ja. Ja.
Ja, alleen dus in de omschrijving stond van iedereen moest naar Kanaal Groen. In de Silent Disco. Nou zijn we al zo'n beetje zo naar dat aanzoek. Zijn we al bij, heel organisch zijn we daar aangekomen. Het was dus in de Silent Disco. Ja, vertel. Het was in de Silent Disco. We hadden een paar maanden, misschien 2 maanden of zo, hadden we daar kaartjes voor. Ook met allemaal vriendinnen van mij. Dus echt mijn 3 beste vriendinnen waren er. En nog meer andere vriendinnen waren er. En ook de partners waren erbij. Dus het was echt heel leuk. Waardoor het was een Silent Disco met wel echt gewoon een paar 100 mensen. Maar we hadden ook onze intieme club als het ware, zeg maar. Dus het was echt heel erg mooi. En we gingen daarheen en... Ik kan een beetje dramatisch zijn soms. En ik had van tevoren geen zin. En toen heb ik nog, daar maken wij nog steeds grappen over. Dus toen heb ik van tevoren gezegd. Oh, ik heb echt geen zin. Het is dat... het is dat het in Tilburg is. Want als het ergens anders zou zijn, zou ik helemaal niet gaan. En ik denk dat het de kutste avond van mijn leven wordt. Ik kan echt heel dramatisch zijn af en toe. En hij dacht alleen maar... Maar god, ik ga jou nog vragen vanavond, weet je wel. Dus dat was echt, dus dat was een beetje het begin. Nou, uiteindelijk gingen we erheen. En het was heel erg gezellig. Het was officieel van 6 tot 12. Maar wij waren volgens mij om 8 uur. En het was dus inderdaad de Silent Disco. Er waren 3 kanalen. Groen, rood en blauw. Dus ook 3 verschillende DJ's. En iedereen had van tevoren contact gehad met de organisatie. Van, hey, ik heb dit idee. Ik heb dit plan. Kunnen jullie mij hierbij helpen? Toen is hij gekoppeld aan een van de DJ's, aan de goede DJ's. En het is DJ Bad Guys. Maar dan zit hij met z'n tweeën. Maar één van die DJ's, ik vind het helemaal leuk, die heet dus Phil. Oh. En dus ik vind dat helemaal het einde, want niemand heet ooit Phil. Maar hij heet dus gewoon Phil, DJ Phil. Fantastisch. Ja, dus dat vond ik echt helemaal leuk. En... toen zeiden ze, dat kunnen we dan wel regelen, maar dan moet je een audio maken. En Imer en ik hebben ook samen een liedje en dat is Stolen Dance. En die hoor je, maar dan in de karaoke versie, hoor je die in de video ook onder zijn praatje, zeg maar. Om dat even zo te noemen, ik kom even niet op een beter woord. Maar die hoor je eronder. Maar ook dat, ik had echt niks door. Ik had echt niet door dat het ons liedje was. Ik had gewoon helemaal niet... Ik was gewoon nog steeds aan het zoeken, waar gaat er iets gebeuren, zeg maar. Want wat het was, is dat we er al 2 uur waren... En dat, wat ik wel ook echt heel fijn vind, is dat ik op een gegeven moment echt mega waterdorst. Ik ben echt een heel erg waterdrinker. Maar dan moest je en naar de bar toe. En dan, dan moest je ook meteen 3,5 euro voor een bekertje water betalen. En het is niet dat ik dat niet wilde of zo, maar ik dacht meer, weet je wel, irritant. En toen zei mijn vriendinnen, die wisten dat het ging gebeuren. Mm-hmm. En toen zei Wendy, een van mijn beste vriendinnen, die kwam naar me toe. En toen zei ik, zat een beetje te zeuren over de water. Ik zei, ik ben dorst. Super interessant gesprek was dat. Maar toen dacht ik, ik ben dorst. En toen zei ze echt, ga maar even water halen. Dus ik zo, maar ik ben heel makkelijk beïnvloedbaar. Dus ik zei, dan ga ik even water halen. Ja, dus ja. Toen ik er eigenlijk al 10 minuten over aan het nadenken was. Dus zij dacht wel, je gaat nu water drinken, zeg maar. Zodat. En toen heb ik ook echt, dan loop ik meteen naar de bar. Dan koop ik 2 water. 1 drink ik meteen op, die andere in mee, zeg maar. Dus dat was wel, ik merkte later, ik dacht, daarom zei zij ze van, ga maar even water drinken. Dus zodat je in ieder geval dat al gedaan had. Ja, zodat dat gewoon helemaal goed was. En toen was het dus op een gegeven moment... bijna 10 uur. En toen riep dus DJ om van... mijn set zit er bijna op. Er komt dadelijk een andere DJ. Maar ik ben nog gevraagd voor iets heel speciaals. En ik voel me net Robert ten Brink. Ik ben net een sucker voor All You Need Is Love. Love Robert ten Brink. En ik dacht, er gaat of iemand een huwelijk gevraagd worden... of er komt iemand terug van ver weg, zeg maar. Weet je wel? Ik kijk altijd op Instagram, al die filmpjes. Ik vind het heerlijk, weet je wel. Als er iemand weer terug... Dus ik ging om me heen kijken, maar ik hoorde dus ook mijn gedachtes. En ik hoorde dus ook de gedachte, kijk maar niet naar Ime, want het is niet leuk voor hem. Oh. Want ik dacht van, als ik dan nu zo, er komt iets speciaals, en dat ik dan zo naar hem zou kijken van, leuk of zo, hè? Weet je wel, ik weet niet, dat houdt een beetje, toen had ik dus de gedachte van, kijk maar niet naar Ime, dat is niet zo leuk voor hem. En ik had de gedachte, dit is wel echt een hele leuke manier. Dus dat was het ding wat ik dacht. Maar ik dacht ook, niet naar iemand kijken, dat is niet leuk voor hem. En ik heb ook wel geregistreerd dat iemand opeens ging filmen. Maar ik dacht daar verder niks over. Dat gewoon, iemand ging filmen. En toen ging ik eigenlijk gewoon weer verder kijken. En je ziet ook in die video, een vriend van mij die zei ook... Je kijkt als een soort botsauto om je heen.
Ja, je bent echt helemaal overal en nergens. Ik kan dat niet vinden. En dat vond ik zo vreemd. Dus die gedachte had ik ook. En ja, nogmaals, dit moment duurde 20 tot 30 seconden. Maar het duurde best lang eigenlijk. Zodat je iets aan het zoeken bent. En je weet gewoon dat als er ergens iets heel speciaals gebeurt. Of eigenlijk tegenovergestelde, stel je voor dat er ergens een gevecht uitbreekt. Dan gaat alle energie gaat opeens ergens naartoe. Ja. Dus ik dacht, dan voel je en dan zie je. En dan denk ik, waarom kan ik het nou niet vinden? Dus ik was echt aan het zoeken. En ik kon het niet vinden. En toen dacht ik op een gegeven moment, maar wat vreemd ook, dat iedereen om mij heen niet aan het zoeken is. Ben ik dan de enige die het echt heel erg leuk vindt? Toen dacht ik wel meteen zo zelfacceptatie van, nou, ik vind het nou eenmaal heel erg leuk. Dus ik blijf gewoon lekker zoeken. Het is een heel dialoog in 5 minuten. Wat er dan gebeurt allemaal, hè? Ja, dat gaat allemaal gedachten inderdaad. Wat zo grappig, want ik heb dus niet naar Ime gekeken in die tijd. Omdat ik dacht, nou niet naar Ime kijken, dat is niet leuk voor hem. Maar later op die video zie je dus dat hij maar eigenlijk de hele tijd in de gaten aan het houden is. En heel zenuwachtig aan zijn koptelefoon. Ja, dat is friemelig. Ja. En hij staat er ook, hij heeft een biertje in zijn handen. Biertje, en dat hilarisch dat hij daar dus eigenlijk de hele zo'n biertje staat. En dan op een gegeven moment denkt hij, oh ja, nu moet ik dit biertje op de grond zetten. Want anders kan ik jou niet met die ring ten huwelijk vragen. Ja. En dan gaat hij ook nog dat biertje op de grond zetten. Echt hilarisch. Hij neemt ook nog een slok daarvan. Yeah. En iets eerder, ja. Heel ontspannen. Super raar, want het aanzoek is natuurlijk letterlijk opgenomen. Dus eigenlijk in die hele periode dat er gesproken wordt, staat hij daar gewoon een beetje naar mij te kijken. Want een biertje is al. Ja. Want toen kwam dat moment dat je zijn stem hoorde. Nou ja, dat heb ik ook niet per se geregistreerd, maar hij pakte mijn hand. En dat heeft gezorgd dat ik het door had. Ik zou dat anders vandaag misschien nog steeds niet hebben doorgehad namelijk. En hij pakte mijn hand. En ik weet nog dat ik echt dacht, mijn hand wordt gepakt. Iemand pakt mijn hand. En toen pakte ik meteen zo de koptelefoon vast en drukte hem zo bijna in mijn oor. Zo van, dit moet ik even goed luisteren nou, even opletten. Weet je wel. Ja. En dat ik gewoon echt zo hij pakte zo mijn hand en ik voelde echt zo die verbinding. En toen keek ik naar hem en ik echt zo, nee. En hij zo, ja. En ik zo, nee. En zo, ja. En hij zo, ja. En dan ik dacht gewoon, nee, dit is zo speciaal. Dit is zo mooi, weet je wel. Is het voor mij? En toen was ik echt, ja, gewoon helemaal gewoon, wah! En toen was ik aan het luisteren en hij maakte ook allemaal leuke grapjes in die audio. Oh ja, we hebben zo'n grapje over een boterham met paté. En toen moest ik ook daar heel erg om lachen. En dat hij ook een grapje maakte over, hey, je hoort nou ons liedje. Maar alleen een liedje, dat is natuurlijk niet voldoende. Weet je wel, er hoort ook nog iets bij. En dus dat was ook heel leuk. En ja, het was echt heel erg. Oh, ik zat echt helemaal in hem gekropen ook, zeg maar, met mijn energie. En hij in mij. En ja, hij had als ring, want mensen zien mij misschien ook, het was een placeholder, want ik heb al wel eens aangegeven, want bijvoorbeeld, luister, ik weet niet eens wat ik mooi vind qua ringen. Dus mocht dit moment plaatsvinden, of dat nou een elastiekje is, of een paperclip omgebogen, het maakt me letterlijk niet uit, het was gewoon een oude ring van mij. Dus dan kunnen we later gewoon samen nog een keertje de andere kopen. Maar dus toen had hij die uit, dus hij zei later ook, opeens dacht ik, ik moet de ring nog even pakken. Weet je wel, dat hij zo stond. En dat hij toen zo ging voelen en dat ik helemaal zo... Ja. Ben je wel hysterisch, want ik ben ook echt heerlijk hysterisch dan. en toen ging hij op één knie. En ja, ik heb echt gewoon gesprongen van vreugde en blijdschap. En toen heeft hij, en ik heb het later ook nog aan hem gevraagd. Ik zei, waarom deed je het nou? Ik weet het eigenlijk niet. Want hij had het idee dat hij de ring om mijn wijsvinger deed. Gewoon in paniek ook, was het haar deze om mijn wijs. En toen dacht ik, nee, dit gaat fout. Dus als iedereen die de video ook nog eventueel gaat terugkijken. Hij knielt neer om mij te vragen. En hij zit daar een beetje te frunnen om mijn wijsvinger. Dus ik ga ook maar knielen om hem te helpen op dat moment. Dus op een gegeven moment zitten we allemaal op de grond. Ja. Ja, maar ik vind het juist heel schattig. Ik wil helpen met die ring. Ja. Ja, En je ziet dat eigenlijk niet heel goed, maar een vriendin van mij zei later... Heel even, hè? Zie ik hem nou die ring om je wijsvinger doen? Ja. Zij zag het dus, ja. Het was mij ook niet opgevallen. Maar dat was echt... En ik schreeuwde echt heel hard, ja! Ja! Nu had ik door dat niemand dat hoorde, omdat het een silent disco was. Dus toen knipte ik maar heel heftig ja. Ja. Oh, en dat moment daarna, want jij zegt, we zaten helemaal met onze energie in elkaar, zei je net. Hè? Ja. Dat zie je daarna ook fysiek gebeuren. Ja. Jij springt echt in zijn armen, in de koala-beerhouding. Ja. Echt zo lief. Ja, oh, ik spring echt helemaal in. En ik kijk ook een beetje met mijn ademhaling. Even zo, weet je wel, helemaal. En dan zit ik heel in hem
stem zo tot ademhalen, zeg maar, helemaal om hem heen hangend. En ja, oh, echt. En we houden ook allebei zo, want we knuffelen. Maar je hebt eigenlijk gewoon een hele grote onhandige koptelefoon op. Ja. Dus er zit ook de hele, die koptelefoon zo vast te houden, terwijl we aan het knuffelen zijn. Ja. Ja. Dat viel mij ook op. En er was ook een momentje dat ik zag dat hij even jouw koptelefoon zo wegpakte om zelf iets in jouw oor te fluisteren. Klopt, heb ik dat goed? Ja, want ik dacht nog. Inderdaad. Ja, maar ik dacht nog, het is eigenlijk ook wel heel gek dat je eigenlijk elkaar niet spreekt. Het is wel zijn stem, maar het is niet een gesprek. Nee, dat is echt heel grappig inderdaad. Ja, en nog normaal was het een gesprek. Ja, dat is waar, ja. Ja, we maken nu ook een grapje van, want uiteindelijk is het een luiste manier van een aanzoek doen. Je hebt er gewoon ingesproken wat er van je kunt je niet verspreken in ieder geval. Nee, nou, dat is wel grappig, want hij heeft het besproken in die audio. Maar hij had toen echt een hele drukke week, waarin hij ook de verrassingsverjaardagsfeest van zijn moeder aan het organiseren was. En een deadline had op zijn werk. Maar hij moest persen die audio op dat moment aanleveren, want dat moest van, voor de organisatie ook. Ja. Dus hij had toen op een gegeven moment, was ik met Odie aan het wandelen. En toen heeft hij dus snel die audio opgenomen en toen heeft hij het drie keer opnieuw gedaan. Op een gegeven moment wist hij, ik heb nu gewoon geen tijd meer. Dus er zit één bespreking in. En, wat ook wel echt de meest hilarische grap van de eeuw is, want we zijn nu al 9,5 jaar samen, maar hij spreekt mijn naam dus helemaal verkeerd uit in het aanschrijven. Want hij zegt Philomena, toch? Ja, ik heet Philomena, maar ik heet Philomena Mary Sophia van Son. En hij noemt mij Mary, alsof ik een baard Mary. Ik verstond ook inderdaad Mary van de Engelse Mary in plaats van... Ja. Ah. Ja, nou, dat kan... ik vind het gewoon heerlijk dat we gewoon helemaal onszelf zijn. Dat het gewoon... Ja. Ja, dat vind ik echt heerlijk. Ja, nou ja, precies dat. Dat je helemaal jezelf bent. Dat is zo mooi. En dat dan lukt in zo'n volle zaal. Ja, maar echt, ik vond het zo cool. En wat ik ook wel heel, zo lief vind. Want die DJ Fat Guys, die het zeg maar hadden geregeld. Die waren later ook nog even naar ons toegekomen. Wat ik ook echt oprecht heel erg leuk vond. Zeker. En hij vond het ook heel spannend. Hij zei, ik heb nog nooit zoiets gedaan. Maar ik wilde ook dat het zo goed mogelijk lukte. En wat wel heel lief was, want zijn vriendin was er ook. Die hadden we ook nog even ontmoet. Is dat hij zei van, ik kan het op mijn station, kan ik het doen. Hij ging ook omroepen van, iedereen moet naar groen toe. Maar wat had hij nou gedaan? Gewoon had hij zelf bedacht en ook zelf uitgevoerd. Zonder dat iemand dat had aangestuurd of zo. Dus dat vond ik echt heel erg lief. Is dat hij met de andere twee DJ's had afgesproken. Dat hun ook omriepen, ga allemaal naar groen toe. Maar hij kon dat niet op iemand van hun afspelen. Maar wat ze hebben gedaan, is dat ze rood en blauw op een gegeven moment gewoon uit hebben gezet. Ja. Slim. Toen moest iedereen wel naar groen toe. Dus is het omgeroepen en toen werd het allemaal uitgezet. En wat ik ook heel erg leuk vond, is dat toen het aanzoek voorbij was, die audio. Toen ging hij dat liedje van Bruno Mars, Marry Me of Marry You, weet ik wat dat liedje heet. Toen ging hij toen draaien. Dat vond ik echt super leuk ook. Super mooi. Ja, heel toepasselijk. Ja. Ja. Maar wat mooi dat mensen dan ook echt, dat merken wij ook op bij bruiloften. Iedereen is er voor jullie. Ook dit is weer zo'n voorbeeld. Dus iedereen snapt dat. Iedereen gunt jullie ook dat moment. Ja. En doet zijn best om alles zo mooi en zo goed mogelijk te regelen. Ja. Dus het is echt tekenend dit. Het is echt, en heel lief natuurlijk. Ja, echt lief. Iemand dan ook zo meedenkt inderdaad. Ja. En, ik vond het zo leuk. En wat niet op de video staat, wel op een andere video. Maar deze video die op Instagram staat, die moest ik een beetje inkochten. Omdat die anders te groot was qua MB's. Maar is dat, omdat mijn vrienden er ook van afwisten, kwamen Lisa en Wendy, die kwamen naar mij toe eigenlijk nadat wij klaar waren met knuffelkaas naar mij toe. En toen kreeg ik een sjerp om met Bright to Be. En dan hadden ze zo'n haardingetje die je haar kan doen met zo'n sluier. Maar die was even 5 seconden afgebroken, dus die heb ik niet om kunnen doen. Maar het was helemaal prima verder, ik had die sjerp. En we hadden allebei zo'n plastic mok, maar dan had hij daar zo'n mannenpakje aan. En ik had zo'n bruidssluier aan. Dus we liepen de hele tijd met ons drankje zo. En ik vond hem zo geliefd, zeg maar. Dat was echt, oh man. Ja, en zo geliefd. Niet alleen door iemand, maar ook door je vriendinnen. Ja, het was echt magisch. En ik hou dus wel echt van een beetje aan publiek, zeg maar, spektakel. En dit was echt, dit was intiem en spektakel. En dat was de perfecte combinatie ooit, zeg maar. Dit was zo fantastisch. En dat heeft hij gewoon heel goed bedacht, Imer. Ik vind het echt heel origineel. En want jij zei dat al van... groots. Van mij mocht het groots. En wist iemand dat? Of heb je daar wel... Ja. Ja, dus hij wist dat ik daarvan hou. Maar hij heeft zelf... is hij... Weet je wel,
ja, mag het wat minder, weet je wel. Zo, hij wil niet te oncomfortabel zijn of zo. Dus, en toen heb ik ook wel gezegd van, nee, maar ja, wat het is dat ik vind het leuk als het groots is. Maar waar het vooral om gaat, is dat ik me speciaal voel, dat het romantisch is. En als het kan, dat het op video staat. Weet je wel. En het check, is echt, check, ja. Geweldig, echt leuk. Ja, ja. Nou, echt ja. Zo'n verrassing ook. Ik was echt helemaal in shock. Wat ook wel heel erg leuk was, hij had een groepsapp aangemaakt, natuurlijk zonder mij. Met iedereen erin, met hey jongens, dit gaat gebeuren, zodat iedereen op de hoogte was. Ja. En daarom hadden Wendy en Lisa natuurlijk ook die leuke dingetjes geregeld. Maar wat wel heel leuk is, dat Anne, een vriendin van mij, die was er dus net iets later aan toegevoegd. Maar dan kun je, als je later toegevoegd, niet dat eerste bericht zien. Klopt. En zij zei later tegen mij, zij dacht gewoon, oh, een groepsapp over het feestje. En die viel zat er niet in. Ik zal hem meteen even toevoegen. En het scheelde dus blijkbaar echt iets van een minuut of zo. Dat Anne was toegevoegd. Zij dacht, oh, ik zal meteen veel even toevoegen. Dan help ik ook mee. En dat toen dat berichtje opnieuw werd geplaatst. En ze echt dacht, wow. En dat het echt een minuut scheelde. Of zij had mij gewoon in die groep gezet. Maar goed, dan had jij ook niet terug kunnen lezen. Nee, dan hadden ze alleen. Ik had wel gedacht van, heeft iemand nou een groep aangemaakt? Wel, maar ik ben in de Silent Disco. Precies, dus dat was dan inderdaad ongelukkig geweest. Ja. Oh, wat, hoe die dingen dan kunnen lopen, hè? Ja, heel bijzonder. En wat ik ook wel lief vond later is dat, want dit is al zeg maar, hier heeft al heel veel, er is heel veel werk in gaan zitten, waardoor ik me nog geliefder voel. Maar hij vertelde ook naderhand dat hij 3 opties had. En dat hij met mijn vriendinnen Wendy en Lisa heeft gebeld om te bespreken wat dan het leukste zou zijn voor mij. En dat ze dus samen met z'n allen dit hebben gekozen. Wat lief! Ja. Weet jij ook zijn andere 2 opties of heeft hij dat voor zichzelf gehouden? Ja, eentje heeft hij nooit benoemd volgens mij. Hij zei wel van dat waren 3 opties. Maar die andere was, want we hadden namelijk 23 november, dus 16 december is uiteindelijk het aanzoek geweest. Maar 23 november waren wij 9 jaar samen. En dat was net in die achterlijk drukke week ook die er was. Die hij had, zeg maar, met het verrassingsfeest van mijn moeder die zo op zaterdag zijn. En die werkdeadline en zo. Maar toen zouden we eigenlijk helemaal niks. Want ik dacht eigenlijk gewoon dat we gingen chillen. Maar hij had een hele leuke kaart gemaakt en daarop had hij gezegd, eigenlijk van, oh ja, dan gaan we uit eten. Maar hij dacht van, oh ja, dan ben ik gewoon op tijd thuis. Dan gaan we lekker uit eten. En het idee was dat Wendy dan met Odie, onze hond, die ligt hier lekker slaapje op de bank, dat die dan binnen zou komen in dat restaurant met een ring of zo, zeg maar. Dus dat was een beetje het idee. Alleen uiteindelijk ging Wendy ook net dan een dag weg. En uiteindelijk is het me goed ook, want hij kwam thuis. En op die kaart, ik pakte die kaart, dat is al superleuk. Ik zei, oh, we gaan uit eten om 6 uur. En ik zo, hè, het is 5:00 voor 6. Ik stond er nog aan mijn huis. Ja, zo, wat? Ja. Dus uiteindelijk was het ook helemaal goed dat dat niet lukte of zo. En dit idee was ook echt oprecht veel leuker. En dat zeiden Wendy en Lisa hadden dat ook gezegd. Van, oh nee, de disco is gewoon echt het allerleukste. Ja, dit is waanzinnig origineel. Ja. En romantisch. Ja. Omdat hij ook echt, hij heeft helemaal zijn podium gepakt. Dat is zo lief wat hij zegt ook tegen jou over jullie samen. En dus ja, vandaar ook die 9 jaar en 23 dagen. Dat zegt hij aan het begin. Ze ging al rekenen van 23 november. Oh ja, het klopt. Oh, wat mooi. Ja. Ja, dat was echt, oh man. Ik ben nog steeds helemaal, ik heb toen ook die eerste 3 dagen, heb ik gewoon, ik denk 50 keer de video's teruggekeken. En er zijn er echt denk ik 4 van alle kanten gemaakt. En die heb ik gewoon allemaal, heb ik gewoon tot 50 keer toe alles teruggekeken. De hele dag op je telefoon. Ja, maar dat herbeleven, oh, ik snap dat zo goed. Dat is ook zo leuk dat je daar dan dat van hebt. Dat je het ook terug kunt zien. Ja, oh, dat vind ik ook echt heel erg leuk. En wat ook wel heel erg leuk was, we hebben een familie van zijn familie. En daar had hij de video ingestuurd met de mededeling, deze video moet je kijken. Verder niks. Verder niks. Dit is eigenlijk gewoon een silent disco. Dus er wordt daar in die familie echt wel meer dat je denkt, nou, toch iets zonder te doen, zeg maar, weet je wel. Ja, ja. Dus je kan ook echt denken, oké, en het duurt natuurlijk echt wel een seconde, 40, voordat het überhaupt, dat je denkt, actie, dat is interessant. Ja. Maar toen had Patrick, en dat is de partner van de zus van Imer, die had, die kreeg hem binnen en die ging hem kijken. En die had op een gegeven moment door wat er ging gebeuren. Toen is hij gestopt. Toen heeft hij Maud, dus de zus van Imer, geroepen. Van, je moet hier even gaan zitten. Toen heeft hij haar de video laten kijken terwijl hij haar filmde. Toen moest ze echt heel erg huilen.
En toen heeft hij die video dus naar ons gestuurd. Dat was echt heel erg lief ook. Ja. Ja, want dat wilde ik net nog vragen. Hoe ging je het met het delen met de familie en zo? Heb je iedereen gebeld? Maar dit was dus een manier om het te delen. Ja, door dat filmpje. Die video doorgestuurd. Hebben eerst de audio onder de video gezet. Dat ging zelf een beetje zo kijken. Maar ja, doen we zo. Toen heb de audio onder de video gezet. En toen hebben we hem doorgestuurd. Maar bij mijn moeder dacht ik, ik vind het wel leuk om haar aan de telefoon te hebben. Ja. Dus toen heb ik haar gebeld. Ik ga je nou een video sturen. En toen ging ze de video kijken terwijl ik er aan de telefoon had. En het was echt super leuk en lief. En toen naderhand zei ze, mijn moeder is echt hilarisch soms. Zei ze, ja, je belde al. En toen met die video zei je van, nee, je belde van, ik moet even bellen. En toen stuurde je de video. En toen dacht ik, ja, of ze gaan trouwen, of het is uit. Dus zo twee uitersten. Ja, ik zei, dat is een rare situatie of zo. Ik kan ook wel iets anders bedenken waar je een video van kan maken. Ja, ik was te weten dat wij geen kinderwens hebben. Dus dat zou dan geen video zijn. Dus die was er niet. Ik snap hem. Die optie was er niet. Ja, ja. Oh, ja. Ja, maar echt superleuk. Nee, dus ik heb mijn moeder heb ik gebeld en de rest heb ik een video gestuurd. En ja, echt superleuk. Ik vond het ook echt hilarisch dat Nigel, dat is het neefje van Imer. En dus ook van mij. Maar dat... want dat, ja, dat ben je zo'n neefje. Schoonneefje weet ik hoe het heet. Maar niet uit. Maar, neefje kan toch. Neefje, ja, toch? Maar die had dus in eerste instantie... Later had hij gezegd van... Maar ja, ik zag die video binnenkomen. En toen dacht ik... Oh ja, na 20 seconden laat maar zitten. Dus heeft hij hem weggedaan. En toen op een gegeven moment zag hij alle berichten binnenkomen. En toen zei hij, toch maar even gaan kijken. Ja. Ja, dat dacht ik ook. Want de eerste die reageert, ja, die ontketent dan ook wel wat natuurlijk. Ja, maar het zorgt er wel dat mensen ook denken, oké, deze video moet ik wel even afkijken. Ja. Ja. Ja, en je hebt hem dus ook op je Instagram-account gezet. Ja. @vilvanson. Ik zal hem ook even delen hier onder in de show notes. Hoe waren de reacties? Hoe heb je dat ervaren? Want het zijn natuurlijk ook klanten die jou volgen. Ja, klopt inderdaad. Ik heb dat, even kijken, want het was op vrijdag. Is het gebeurd. En toen op zondag heb ik hem volgens mij op Instagram gezet. Want toen wilde ik gewoon eerst iedereen persoonlijk inlichten. Ja. En toen heb ik op Instagram gezet. En dat was grappig, want ik merkte dus... Ik heb toen echt volgens mij een half uur een beetje trilhandjes gehad. Dat ik dat dus helemaal weer spannend vond. Dat ik dacht, oh ja, weet je wel, wel leuk spannend. Niet eng spannend, maar wel leuk spannend. Het voelde een beetje... Ja, ik was ook gewoon de hele tijd aan het herbeleven. Ja. Maar ik vond het zo leuk. Dus ja, ik vond het eigenlijk gewoon heel erg leuk. En ik heb echt... alleen maar heel veel lieve reacties ontvangen. Dus dat was echt, echt heel leuk. En het was ook heel zat, want ik had zaterdagochtend had ik dus heel veel mensen, privévriendinnen en zo, ook de video gestuurd. En toen echt een paar uur later of zo, stond er opeens iemand aan de deur met echt een prachtige bos bloemen. Toen had een van mijn vriendinnen, die dan niet bij de Silent Disco was, die had echt zo'n soort spoed delivery gedaan. Dus echt een prachtige bos bloemen voor de deur. Zo lief. Zeker. Ja, mensen... Weet je, mensen voelen dit. Het is zo universeel. We snappen allemaal een aanzoek. Ja, ja, echt zo inderdaad. Ja. Zo lief. Ja. Ja. Grappig, want ik snapte niet dat er bloemen waren. Dus ik zo... Iemand had die open gedaan, zeg maar. En hij kwam binnen met die bloemen. Ik zei... Hè? Ze niet van jou? Hij zei... Nee, nu heb je wel genoeg gehad. Ja. Zo heel veel mannelijk, weet je wel. Maar als grap wel, maar wel zo. Dus ik zeg maar, van wie zijn ze dan, weet je wel. Zo. Ja, zo snel ook. Ja, ja, zo snel. En dat kan niet, maar dat kon dus wel, ja. Ja, echt, echt heel mooi. Ja. Ja. Hey, en we hadden het net al eventjes over je Instagram pagina. Of account is dus Veel van Son. Met PH, Veel. Voor iedereen die nu denkt, dat aanzoek ik moet dat filmpje even terugzien. Daar kan je het vinden. En ook op de website van Veel, op de Over Mij pagina, staat die helemaal onderaan. Echt super mooi in beeld gebracht ook. En jouw website, misschien kan je het beter zelf vertellen trouwens. Ja, mijn website, alles is Veel van Son. Dus ik heet gewoon Veel van Son, net zoals Dr. Philip Phil Collins, PHIL. Dus mijn website is ook www.veelvanson.nl. En als je dan naar de navigatiebar, naar het Over Mij gedeelte gaat, dan kun je daar de video vinden, of op Instagram. Dan zijn er alleen wel puntjes tussen, dus het veel.van.son. En daar is het tot nu toe het ene laatste bericht. Maar als er meer berichten komen, dan is het niet meer het ene laatste bericht. Maar het is een Silent Disco video, dus daar kun je echt niet omheen. Nee, hij is niet te missen. En zeker bij Tabblad Reels. Dan, allemaal groene... Maar ik mijn eerste reel, want ik had nog nooit een video geüpload. Ja. Ja, oh, superleuk. Ja, wat wilde ik nog vragen? Waar kunnen mensen jou vinden en volgen? Nou ja, hier dus. Ja,
Super, dankjewel voor het vertellen van je romantische verhaal. Echt ja, heel leuk. Ja, dankjewel dat ik het mocht delen. Want jij vroeg dat en toen dacht ik, oh, ik vind het echt heel leuk om daar nog een keer eigenlijk heel uitgebreid over te praten. Dat ik nog een keertje heel dat gevoel terug kan halen. Ja. Dus ik vond het heerlijk dat ik dit mocht delen. Nou, dankjewel en heel graag gedaan. Ja, het is voor ons ook, als we hier aan tafel met bruidsparen, dan vragen we ook altijd naar het aanzoek. En ja, kijk, nu is iemand er natuurlijk niet bij, dus dan heb je net niet die twee kanten. Maar ja, dat stralende en dat blije, dat over, ja, hoe zeg je dat, spreekt er helemaal uit. Dus dat is echt heel leuk om te horen. Ja. Ja. Oh, dus ik ben wel benieuwd, jij hebt natuurlijk al best wel wat aanzoeken gehoord. Wat is een van de leukste die je wel eens hebt gehoord? Origineelste of iets of zo, behalve deze dan natuurlijk, hè? Ja, precies. Ja. Nou, tijdens een sterrenwandeling in het buitenland. Ik ben dus niet zo goed met het onthouden van plekken en zo op de wereld. Nee, dit was de derde optie. Dat was bij het observatorium onder de sterren. Ik weet het weer, ja. Ja, nou ja, goed. Dus er zijn er meer die ook dan. Ja. En het was dus zo'n nachthike. Dus ja, zo'n moonlight hike was het. En ze hadden echt zo even een plekje gevonden om dat even apart te doen. Ja, dat vond ik ook wel een heel romantisch verhaal. En wat ik ook een leuk verhaal vond, dat was een bruidspaar die wandelde heel graag. Ze was corona, dus ze was eigenlijk ook een van de weinige dingen die ze konden doen. En ze maakte veel vlogjes. Dus voor hem was het heel logisch om dat dan te filmen. Ja. Dus ja, we lopen hier op de hei, bla bla bla. En hij bleef maar filmen. En op een gegeven moment nam dat gesprek een andere wending. En hij zat nog steeds aan het filmen. Nou, dat vind ik zo briljant. Oh, dat je dus heerlijk. In de selfie-modus je eigen aanzoek filmt. Ja, dat vond ik ook heel bijzonder. Ja. En ook een keer, dat was ook een leuk verhaal, een bruidspaar had gevraagd of de priester, niet dominee, maar het was een katholieke kerk, de priester, laat het even zo zeggen, of die dat voor hen wilde doen. Dus ze hadden samen iets een privéviering. En dus hij had de voorwaarden gecreëerd en vervolgens vroeg hij haar dan ten huwelijk. Dat was ook heel lief. Ja. Oh, heerlijk. Ik hou echt van dat verhalen. Ja, toch? Yes, ja, love it. Ja, dat werkt gewoon. Ja. Ja, nou, heel leuk. Ja, nou ja, tot slot nog even een oproepje voor jou als luisteraar. Vond je dit romantische aanzoek nou ook heerlijk om naar te luisteren? Geef even een duimpje omhoog bij YouTube of een mooie waardering in je favoriete podcast-app. En heb je zelf een leuk aanzoekverhaal? Eigenlijk zoals Phil net ook vroeg van, goh, wat was nou jullie leukste verhaal? Ons luisteraars hebben natuurlijk ook weer een heleboel ervaringen. Laat het ons weten via echtgenoten.show. Daar staat een invulformulier en daar kan je ons bereiken. Ja, dat was hem. Oh, superleuk. Dankjewel dat ik mijn verhaal mocht delen. Dankjewel. En tot slot, geniet en nooit met mate.